vroeg dag. Lekker met een bakje thee wakker worden op de bank. Aad ligt nog heerlijk te slapen. De hondjes liggen nog te slapen. Alleen Pixie, die ligt lekker bij me. De kachel is al lekker aan het loeien. Dus ja, lekker in de stilte wakker worden. Heerlijk. Wat zijn de plannen voor vandaag? Nou, ik heb nu echt vaste plannen. Ik ga boodschappen halen, want ik moet het een en ander hebben. Ik ga nog wat maken in de keuken. En waarschijnlijk ga ik dat opnemen, dus wat video's maken. En verder zie ik wel wat de dag brengt. Fijne dag allemaal. Zeven nu een wilde kat eten en die komt nu elke dag even langs en dan krijgt ze wat brokjes en ik heb een kussen in het schuurtje neergelegd met een dekentje, dus hij was heel mager en heel schuw, maar hij is nu lekker weer aangekomen en je mag hem aaien, dus ik kan hem helaas niet binnen nemen, want ja, dat pikken de hondjes niet. Maar ja, zo geven we hem gewoon elke dag geven we hem wat lekkers. Waar is mijn mes? Dan pakken we een nieuwe. Lekker. Pindakaas met honing. En doe ik er ook nog een beetje kaneel bij. Zo lekker. Geroosterde boterham, pindakaas, klein beetje honing en kaneel. En als ik banaan had gehad, dan had ik die er ook nog op gedaan, maar die heb ik niet. Ja. En wat denk jij erover, Benzie? Denk je? Ja, dit is weer die buurtenkindje. Oh, dat kan maar gauw. Oh, gauw, gauw, gauw. Ja, dat is zo'n lekker kindje weer.
warmt. En ik ga nu me lekker wassen en aankleden. Lekker gewassen en aangekleed. Aad is zich nu aan het wassen, want je hebt hout gehakt. En dan gaan we boodschapjes doen. Kijk, je hele voorraad. Voor aankomende week. En hier zitten kolen in. Dus. Koud, Pixie. Je bent koud, jongen. Zal ik even een dekentje voor je pakken? Ja. Zo. Even lekker liggen. Boodschapjes halen. Moet bij de Action zijn. Bij de toko zijn en bij de supermarkt. Hij zal het filmen. Oh. Tot volgend jaar. Hier, ga naar links. Lekker! Snoepies! Dat is lekker, hè? We hebben de boodschappen weer in huis. Ik ga ze zo even inruimen. Aad gaat naar de paarden. En dan ga ik een soepje maken. Ik laat jullie zien wat ik voor deze week gekocht heb. Groenten voor deze week. En dit zijn de weekboodschappen. Er zitten ook een aantal dingen bij voor langer gebruik. Wat heb ik gekocht? Voor te snacken heb ik groentechips en spicy nootjes. Ik heb havermoutvlokken. Rode rijst. Rijstemeel om een plantaardige kaasjes te maken. En broodkruimel, veel seitan, sierzaad, wat champignons, deze portobello's, deze heb ik, die waren lekker allemaal afgeprijsd, dus dat is een mazzel. Ik heb kokosolie, kokosmelk, een theetje en nog een theetje. Baking soda, bietensap, olijfjes, gepelde tomaten, pindakaas, gezeefde tomaten, plantaardige kaas en tofu, amandelmelk en havermelk, gele erwten, 2 smaken hummus, van de vegetarische slagen de Amerikaan filet. En de paté, geen aard lekker, om mee te nemen naar de werk. Vanavond eten we lekker gebakken aardappeltjes met broccoli. Wilde agave siroop heb ik gekocht. In de plus was de Vivera in de aanbieding. 50% korting, dus dat is leuk. Ik heb de Chinese schnitzel, Chinese zigeunersnitzel. Ik heb de shawarma.
En ik heb pompoen zoete aardappelburger. Wat hebben we nog meer? Ik heb bananen. Ik heb brood. We hebben toiletpapier gehaald. En voor de honden. Dat is wat we gekocht hebben voor deze week. Ik zit de eerste film van Harry Potter te kijken. Maar ik ga nu heel eventjes mijn eten maken. Dus ik zet hem heel even op pauze. We hebben lekker gegeten. Ik ga nu een bakje thee zetten en de boel afruimen. En dan ga ik verder met Harry Potter kijken. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Schaamt u het evangelie niet? Verhoog mijn naam ten aanhoren van allen. Zwijg niet, maar trek een lijn tussen goed en kwaad. Wandel in het goede, strijd tegen het kwaad. Weet welke roeping u treft. Laat niet af in uw gebeden voor hen die in duisternis gevangen zijn. Roep over hen bevrijding uit in mijn almachtige naam. De naam boven elke andere naam. De naam die vrede brengt voor wie hem ontvangt. Spreek in die naam. Leef door die naam. Proclameer die naam. Omdat mijn naam gehoord wordt. En zij die horen vrede hebben. Vrede hebben in mijn naam. Mijn naam is Vredevorst, sterke God, wonderbare raadsman, eeuwige Vader. Yeshua is mijn naam.